Hoe is het water? Lekker. De eerste openingshandeling is een optreden van Nienke Laverman met het Broken Brass Ensemble. Zij maakt je muziek, maar fragmenten erin van dichter Tjebbe Hettinga die die maat het hier verstoort. En dan komen de Eilander Band op het podium. Want uiteindelijk is dit de nieuwe generatie die straks waar moet maken waar wij ooit aan begonnen zijn. Hier staat de nieuwe generatie en ik ben benieuwd wie de nieuwe Joop Mulder wordt die hier tussen staat. Maar uiteindelijk gaan we haar of hem vinden. En de meesten vermaakten haar op poerbest op de eerste dag. In de zinnen. Een goed begin van Oerol zo. Geweldig. De zon, warm voetbadje, drinken, goed gezelschap. Beetje zin in, Oerol? Ontzettend. Ja? Ieder jaar weer. Ja. Ieder jaar weer? Ja. Of wordt een dadelijks binnen de rietsel heftige attracties. 2 stuks. Ja, dat kan. Dat is mooi. Wat is het, een projectie of een voorstelling? Het is een echte voorstelling. 1 op 1. Absoluut. Geen projectie. De binnen dit hier 26 première stikken op Oerol. Het waar liep het goed te worden, dus wat stiert een noffelijke tijd dan nog in paad.